ik werd natuurlijk wat ouder, dus ik hier alle weer argumenten waarom het ging zoals het ging. Hè? Ik werd wat dikker, ja, overgang, dat jest van iedereen, zo ging dat. Maar ik hier altijd een bolletje. Dus mijn buik is strak. Ik hier net een vetrol, ik hier een bol. Dan denk ik, dat het weer. Daar trog hier ik eigenlijk al, denk, dit is oors. Als het ervan wiest, als het al wie, nou, darmkanker, iedereen zou dat altijd even achterom zien. Als het bloedjes direct om de bel trekken. Nou, hier dat bij mij zo wist, dan hier ik misschien wel oordelier eerder wist. Hier het hele oors ouder ik heb. Dat wist het niet. Er wordt altijd minder in geïnvesteerd in onderzoek dan wanneer het een kanker is, wat een hele berg voorkomt. Want daar ben natuurlijk een berg meer meest mooi te redden. Dus dat snap ik heel goed. Maar dat is ik pijnlijk. Dus dat maakt het wel lastiger en moeilijker. Om de volle aandacht te krijgen. En wie de behandelend arts er wel genoeg van. En als er dan wat komt op de markt. Heb je wat tijd om je daarin te verdiepen? Of moet ik dat zelf doen? Ja, internet, zie je het maar eens. Als het zo zeldzaam is. Ja, voer maar eens een klacht in. Mijn buik wordt steeds dikker. Dan komt het niet direct. Maar op het moment dat dat natuurlijk heel bekend wordt, dan wordt er meer op googelen, dan komt het verder omheen, stel ik mij zo voor. En viest het sneller. En bist misschien sneller alert. Nou ja, als dat er maar in je wezen. Dat is genoeg. En daar doe ik het voor. Ik ben dus uitbehandelen. Dus dat betekent, heel grof zooiend. Dan ga je naar huis om die te gaan. En dat het moment komt, dat weten we. Mijn baan weten dat. En daar proberen we gewoon zo goed mogelijk een vorm aan te gaan. En verder moeten we het afwachten. En dan hoop ik dat we allemaal sterk genoeg binnen om het mooi uit te rollen. Ja.